down, and 2, and 3, and 4, and 2, and 2, and 3, and 4, and 3, and 2, and 3, 4, and 2, and 3, and 4, and 1, and 2, and 3, and 4, and 2, and 2, and 3, and 4, and down, and 2, and 3, and 4, and 2, and 2, and 3, and 4, and front, and 2, and down, and 2, and front, and down, and front, and down, front, and down, and front, and down, in 2, 3, 4, and roll 2, 3, 4, and roll 2, 3, 4. Knees over your feet and go down 2, 3, 4. Confront 2, 3, 4. Straight backs 2, 3, 4. Breathe in down, breathe in down, breathe in down, feet and down and up 2, 3, 4. Roll
down, bring the feet down, bring the feet down, and up, 2, 3, 4, roll up, 2, 3, 4, and roll, 2, 3, 4, and roll, 2, 3, 4. For the last time we go down, 2, 3, 4, confront, 2, 3, 4, stretch your back, 2, 3, 4, bring the feet down, bring the feet down, bring the feet down, bring the feet, and up, 2, 3, 4, roll up, 2, 3, 4, let's roll, 2, 3, 4, let's roll, 2, 3, 4. Knees over your feet, shoulders down, and come down, 2, 3, 4. Bring the feet down, bring the feet down, bring the feet down, bring the feet down, and up, 2, 3, 4. To the right, 2, and 4. And down, 2, 3, 4. Stretch your legs. Stay, 2, 3, 4. And up, 2, 3, 4. Open your hands, 2, 3, 4. Change your hands, 2, 3, 4. And down, 2, 3, 4. And up, 2, 3, 4. To the left. To the side. And 2. And back, 2, 3, 4. And down, 2, 3, 4. Stay, 2, 3, 4. And up, 3, 4. And open, 2, 3, 4. And down, 2, 3, 4. Down, bring the feet down, bring the feet down. And up, 2, 3, 4. To the right, to the side. Back, 2, 3, 4. Down, 2, 3, 4. And up, 2, 3, 4. Open, 2, 3, 4. Change your hands, 2, 3, 4. And down, 2, 3, 4. Bring the feet down, bring the feet down, bring the feet down, bring the feet down. And up, 2, 3, 4. To the left, to the side. And change. And up, 2, 3, 4. And down, 2, 3, 4. And up, 2, 3, 4. And open, 2, 3, 4. And down, 2, 3, 4. Push, 2, and back, 2. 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 And up, 2, 3, 4. Right, 2, 3, 4. Left, 2, 3, 4. And down, 2, 3, 4. Elbows now after and up, 2, 3, 4. Right, 2, 3, 4. Left, 2, 3, 4. And down, 2, 3, 4. After, 2, 3, 4. 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, and 3. And 1, 2, 3, 4. To the side, 2, 3, 4. Stretch and hold, 2, 3, 4. Back, 2, 3, 4. And down, 2, 3, 4. And up, 2, 3, 4. Side, 2, 3, 4. Stretch and hold, 2, 3, 4. Back, 2, 3, 4. And down, 2, 3, 4. And 1, 2, 3, 4. To the right, 2, 3, 4. Stretch and hold, 2, 3, 4. And up, 2, 3, 4. And down, 2, 3, and 4. And we go. 1, and 2, and 3, and 4, and 2, and 2, and 3, and 4, and 3, and 2, and 3, and 4, and yum pam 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 pam. And 1, and 2, and 3, and 4, 2, and 2, and 3, and 4, 3, and 2, and 3, and 4, and yum pam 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 pam.
contract, release, contract, release, contract, release, and up, 2, 3, 4. Release, contract, release, contract, release, contract, and up, 2, 3, 4. Control, 2, 3, 4. Control, 2, 3, 4. There we go. Down, and middle, up, middle, and middle, out, middle. Middle, links, middle, left, middle, links, middle. Front, up the knee, 4, up the knee, 4, up the knee, 4, up the knee, up the knee, 4, up the knee, up the rock, 4, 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 knee, up the rock. We go contract, release, contract, release, contract, release, contract, release, contract, release, release, contract, contract, release, release, contract, contract, release, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, now 2, 3, 4, and up 2, 3, 4. And up, 2, 3, 4, and up, 2, 3, 4. We go down, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And we go to the floor. We open, and we go. We stretch it out. We go down, 2, 3, 4, and up, 2, 3, 4. We go down, 2, 3, 4, and up, 2, 3, 4. We go down, 2, 3, and up, 2, 3, 4. Go down, 2, 3, 4, and up, 2, 3, 4. And we go up, up, 2, 3, 4, and down, 2, 3, 4. Up, 2, 3, 4, and down, 2, 3, 4. Up, 2, 3, 4, and down, 2, 3. Another side. We push up, 2, 3, 4, and down, 2, 3. And up, 2, 3, 4, and down, 2, 3, 4. And up, 2, 3, 4, and down, 2, 3, 4. Down, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4. And we go up, 2, 3, 4, stretch, 2, 3, 4. And we turn, 2, 3, 4. And we come up, 2, 3, 4. And we contract, release, contract, release, contract, release. And down, 2, 3, 4. And we go other side. And we go up, 2, 3, 4. We turn, 2, 3, 4. We come up, 2, 3, 4. And up, contract, release, contract, release, contract, release. And down, 2, 3, and 4. And we lay down, 2, 3, 4. And we come up, 2, 3, 4. And we go down, 2, 3, 4. We go up, 2, 3, 4. And down, 2, 3, 4. Fight against the fit, 2, 3, 4. And down, 2, 3, 4. And come up, 2, 3, 4. And down, 2, 3, 4. There's too much fat and out, 2, 3, 4. And down, 2, 3, 4. Too much fat and out, Mr. Bamachisa, 2, 3, 4. And down, 2, 3, 4. Too much fat, 2, 3, 4. Mr. B said, 2, 3, 4. Down is 1, 2, 3, 4. Neil said, up, 2, 3, 4. Enjoy the music, 2, 3, 4. And go up, 2, 3,
4. Stretch it up. 2, 3, 4. Other side. And up. 2, 3, 4. And 2, 2, 3, 4. And 3, 2, 3, 4. And we come up. 2, 3, 4. And we do demi-plie. 2, 3, 4. And stretch. 2, 3, 4. Demi-plie. 2, 3, 4. And stretch. 2, 3, 4. Demi-plie. 2, 3, 4. And stretch. 2, 3, 4. Grand plie. 2, 3, 4. And stretch. 2, 3, 4. Grand plie. 2, 3, 4. And stretch. 2, 3, 4. And grand plie. 2, 3, 4. And stretch. 2, 3, and 4. Right, 2, 3, 4, middle, 2, 3, 4, left, 2, 3, 4, middle, 2, 3, 4, right, 2, 3, 4, left, 2, 3, 4, and down, 2, 3, 4, and come up, 2, 3, 4, and we go down, 2, 3, 4, ready to feel down, ready to feel down, ready to feel down, ready to feel down, and up, 2, 3, 4, to the right, to the side, and up to 2, 3, 4, and down, 2, 3, 4, and up, 2, 3, 4, and open, and left, to the left, and up to 2, 3, 4, and down, 2, 3, 3, 4, return, and we go up, 2, 3, 4, to the right, 2, 3, 4, contract, release, contract, release, contract, release, other side, 2, 3, 4, and go up, 2, 3, 4, and turn, 2, 3, 4, and up, 2, 3, 4, contract, release, contract, release, contract, release, down, 2, 3, 4. We go. And 1, and 2, 3, and 4. And after, and 2, and 3, and 4. We go. And 1, 2, 3, 4. Contract, release, contract, release, contract, release. 1, 2, 3, 4. Contract, release, contract, release. 1, 2, 3, 4. Contract, 2, 3, contract, 4. Release, contract, release, contract, release, contract, release. And we go. And 1, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4. 2, 3, 4. And 2, 3, and 4. And 1, and 2, 3, and 4. And 3, and 4. And achter en 2, and 3, and 4. Achter en 2, 3, and 4. And front, 2, 3, 4.
slagtechnieken van Slobodan-Mietrik. Met de handpalm. Met de voorzijkant van de hand. Dit heel gevaarlijk naar de ogen. Traptechniek. Maaikeren. Voorwaartse trap. De zijwaartse trap met de bal van de voet. Dit zijn de blokkeringen, oftewel afweertechnieken. Beenworpen, koolneuzen, dat deze technieken zeer doeltreffend zijn, zodat we wat vaak de opnames kunnen opmaken. Deze comités zijn nou verboden. De exacte aanwijzingen kun je terugvinden in het boek van Mietrik. wil ik u
u voorstellen aan de artiest of empty-hand fighting, de heer Bob Slobodan-Mitric. Goedemiddag, Sihan Dietrich. Ik wil u een paar vragen stellen om enige gebeurtenissen even wat helderheid te brengen. Ten eerste wil ik u vragen, waar bent u geboren en getogen? Ik ben geboren in Joegoslavië en getogen ook in Joegoslavië. Prima. De enkele vragen die ik zal vragen, die beginnen met hoe lang beoefent u de diverse gevechtsporten? Ik beoefent bepaalde sporten, voor mij 7 jaar, ongeveer plus minus 25 jaar. Welke gevechtsporten beheerst u? Onder andere beheers ik judo, jiu-jitsu, karate, diverse stijlen. En jiu-karate, dat is commando's karate of geheime dienst karate. Wanneer bent u begonnen met het lesgeven in de diverse gevechtsporten? Ik ben les begonnen te geven, toen was ik 16 jaar, in Joegoslavië, bij Joegoslavische geheime dienst, in Belgrad. En ik daar begonnen les te geven. Wanneer heeft u voor het eerst uw land verlaten? Eerst ben ik mijn land verlaten, toen was ik 18 jaar, dat was in 67. Ben ik eerst naar Parijs gegaan. Ja. Prima. En wanneer bent u dan voor het eerst de geheime dienst gevechtsportlessen gaan geven in het buitenland? In het buitenland kwam ik eerst dat ik lessen voor geheime dienst gegeven in Zwitserland, in Lausanne, in 1969. Dat was in juni. Dan ben ik met Zwitserse geheime dienst les gegeven. Prima. Was dat een opdracht van uw land of werd u uitgenodigd door de verschillende landen? De opdracht van mijn land is geweest dat ik naar buitenland ga, want ik ben alleen naar buitenland gegaan op land, dus voor geheime dienst. Maar dat ben ik lessen gegeven voor andere geheime dienst, dat was gewoon omdat die opdracht van mijn land was dat ook gepland. En ik die andere landen wisten niet, dat ben ik geheim agent. Zogenaamde wel dat ik van hun worden geheim agent. Zoiets als contraspionage? Nou, dat was wat ik werkte ook bij ultra-contraspionage voor Joegoslavië. Dank u. Hebben deze mensen wel eens gevraagd hoe u aan de kennis kwam van deze Oosterse gevechtsporten? Nou, ik ben geregistreerd in Joegoslavië geweest als civiel leraar bij Club Partizan in Belgrad. Dus, en nou, man kon gewoon dat nachecken. En die bepaalde dingen, zij begin van basis dat ik beschreef, dat ben ik goed met jiu-karate. Dat heb ik ook verteld, dat ben ik gewoon in militair gewoon geleerd bij mijzelf. Maar in principe als karate leren, dus was helemaal geen twijfel. Ze dachten gewoon, ik ben civiel leraar. Daarom wilden ze mij gewoon hebben. Maar de vraag was hoe u aan de kunde komt, dat iemand uit het oosten u dat geleerd heeft, of niet? Nou, de vraag was geweest. Ik ben zeker niet alles verteld natuurlijk. Ik ben verteld dat ben ik civiel leraar. Dat ben ik die Club Partizan geleerd. Maar in principe ben ik van een andere leraar geleerd. Toen ben ik daarom in geheime dienst gekomen. Maar de antwoord op de vraag van wie u dat geleerd heeft u nog niet beantwoord. Nou, kijk, een antwoord op de vraag wat ik ben geleerd is helemaal niet belangrijk. Ik ben geleerd voor een Japanees. Maar in principe is dat helemaal niet belangrijk. Wie is hij en waarom heb ik van hem geleerd? Maar toch iemand uit het Verre Oosten dus. Hadden de mensen die u les gaf, hadden die ontzag voor u? Ik heb lessen gegeven naar diverse landen, onder andere Zwitserland, daarna Noorwegen, dus in Noorwegen in 1979 jaar, januari tot mei ben ik in Noorwegen lesgegeven bij geheime dienst ook in Noorwegen. Daar ben ik toestemming gekregen bij de minister van Justitie in Noorwegen. Dan ben ik getraind ook NATO-pact, dus diverse mensen uit NATO-pact. Dus waren Engelse, Amerikanen, Nederlanders, ook onder andere Duitse. En dan weer verder in ook dezelfde 70, dus in mei, juni zo naar Zweden gegaan. En in Zweden begin ik gewoon bij gewone politielessen te geven. Later in 71 begin ik bij militaire academie lessen te geven. Bij de cyberpolitie CEPOL word ik lessen gegeven gewoon. En later helemaal in 73 begin ik bij IB lessen te geven. IB was een geheime organisatie in Zweden, we kennen dus geheime dienst. Ik heb gehoord dat toen was helemaal niet bekend van iemand. Dat was een ultra-geheime organisatie, net zoals ik behoorde voor ultra-geheime organisatie in Joegoslavië. Dus een geheime dienst die de geheime dienst controleren, zoiets als de Watergate of in Amerika?
Nou, plannen voor IB was geweest. Toen waren Sociaaldemocraten op macht in Zweden. En dat was volgens hun te links geweest. Men verklaarde dat Russen hebben te veel invloed naar de Zwedische regering. En dat was een soort vaderfiguur te spelen. Deze mensen wilden ongeveer een contra-revolutie maken, die vorm. Gewoon reorganiseren en nou, deze zeker linkse mensen controleren. Dus IB, dus informatiebureau, dat was een centrum waar alle mensen van de rechtse kant komen. Van het koningshuis, van het parlement. Maar officieel in het parlement was dat niet bekend. Ik heb gemeend dat het niet de eerste film is die u heeft gemaakt. Nee, dat was niet de eerste film. De eerste film ben ik in Joegoslavië gemaakt. Toen bij Hemeldienst Joegoslavië, het CBOB. Verder ben ik tweede film gemaakt in Noorwegen. Dat was in, zeg ik, januari 1970 bij NATO-pact. Dat was een spelfilm, 45 minuten. Alleen voor commando's en voor agenten. De derde film ben ik gemaakt ook in Zweden, in Uppsala, 73 in maart. Dat was ook een geheime dienstfilm. Nou, dat was... Maar deze waren dus niet voor publicatie bestemd? Niet voor publicatie, maar wel voor reproductie. Gewoon voor militaire zaken. Dat, in principe daar heb je veel brochures, bijvoorbeeld ook bij geheime dienst, dat je een bepaalde installeren en dat wordt geheim. Alleen bepaalde personen die kunnen zijn geheimagenten mag dat beschikbaar zijn. Dank u. U heeft de titel gehad van hoogleraar in Zweden. Wie heeft u deze gegeven? Niet al in Zweden, ben ik in Noorwegen al geworden hoogleraar. Toen ben ik ook representatie van omtrent, ook civiele mensen. Hoogleraar hebben ze mij titel gegeven omdat ik was hoogleraar voor alle die leraars daar in Noorwegen. En in Zweden was ik ook hoogleraar voor alle die leraars. Ook wat betreft civiele mensen, wat betreft militaire mensen ook. Dus dat titel hoogleraar daar geworden. De tijd dat u nu gevangen zit, dat is reeds 7 jaar in Nederland. Heeft u deze tijd benut om u nog verder te ontwikkelen of is er een achteruitgang te bespeuren? Eigen te ontwikkelen, maar leven natuurlijk. Ik ben 7 jaar in Bias, wat u zegt al. Ik ben gewoon elke dag getraind. Ik begin in CEL, op vluchtplaats. Verder ben ik daarna na een jaar wel een beetje begrijpelsen gekregen hier in het land. Ze hebben me toestemming gegeven om sportzaal te trainen. Dat heb ik gedaan. Een paar jaar later mocht ik ook mijn buitengales gegeven. Ben ik in Limburg geweest, lessen gegeven, Zoetermeer. Den Haag ben ik een boek geschreven ook met Samurai Plaat. En dat was eens afgelopen, dan ben ik opnieuw moeilijk gekomen. Daarmee begrijp ik gewoon oorzaken. En dan ben ik nu opnieuw hier mogelijk te krijgen opnieuw te trainen. Dank u. Als laatste wou ik nog vragen wat u van plan was te gaan doen als uw gevangenisstraf erop zit in Nederland. Volgens mij, ik ben gevangenisstraf opgezeten en als ik vrijkom, dus uit Nederland, dan Nederland is mij ongewenst verklaard. Dat betekent, staat vast, als een land wil mij hebben, dan kan ik direct vrijkomen. Maar als een land wil mij niet hebben, dan mijn VI-datum, dat is over 1,5 jaar, dan kan men Nederland naar Joegoslavië sturen. En dat krijg ik doodstraf. Dus ben ik daar voor doodstraf worden. Ik dacht dat Nederland niet van plan was mensen uit te leveren naar een land waar de doodstraf op die persoon uitgevoerd zou worden. Dat was ook in het begin gezegd. Je wordt nooit naar Joegoslavië uitgeleverd. Wij begrijpen jouw situatie. De rechtbank heeft dat ook geaccepteerd, politiek, want ik zit voor politiek. En in tweede instantie men probeerde dat alles op de tafel te zetten. En toch willen men naar Joegoslavië sturen. Ook bepaalde opzettelijke chantage waren ook op mij gericht. Mond dicht, geen publicatie, anders ga je naar Joegoslavië. En dank u. Maar in ieder geval, voordat de doodstraf voor u uitgevoerd wordt, voordat u dus geëxecuteerd wordt, bent u van plan om nog enige mensen uw kennis van gevechtssporten over te brengen. En tot ik leef, zou ik zeggen, trainen. Dus, en ook wat ik ken naar de mensen overbrengen. En dank u. Dit was Celkan-Do. Hij zal u nu verder de kata's en diverse houdingen en standen van het karate laten zien. Dank u. Gishin Funakoshi werd in 1871 geboren. Toen hij 13 jaar was, begon hij karate te leren.
wat toentertijd op alle scholen en universiteiten in Okinawa werd onderricht. Funakoshi werd dreven in karate, dat hij werd uitgekozen om de toen regerende koning van Okinawa les te geven. In mei 1922 organiseerde het Japanse ministerie van Onderwijs een grootse sportmanifestatie in Tokio. Omdat dit evenement zo veelomvattend mogelijk moest zijn, besloot het ministerie van Onderwijs om ook karate hiervan deel te laten uitmaken. Daar Funakoshi de leidende figuur in de provincie Okinawa was, werd hij gekozen om een demonstratie te verzorgen. Op 51-jarige leeftijd vestigde hij zich in Japan en werd de vader van het moderne karate. Hij was nauwelijks groter dan 1,50 meter. Gishin Funakoshi stierf in 1957 op 86-jarige leeftijd. Deze film is gebaseerd op de technieken en diverse kata's die Gishin Funakoshi tijdens zijn leven onderwees en die in 1981 door Slobodan Mitric en zijn assistenten Theo van Doorn en Henk Houdijk in de strafgevangenis Esserheem te Drenthe werden gedemonstreerd. De Nederlandse justitie heeft mogelijkheden gegeven om dit te laten filmen door de sportjournalist Guus de Jong van de Panorama en Henk en Saskia Schram.
losgooien. Dat wil zeggen het losmaken van spieren en gewrichten. Dit is erg belangrijk voor de hieropvolgende technieken. Zodat de spieren niet genoeg losgegooid zijn, kunnen hier ernstige blesseringen door ontstaan. Van deze oefening kun je terugvinden in het boek, want het is gebracht door de bibliotheek Het Groot Nederlands Kalenderboek.
Takoyoko, Shodan, Nidan en Sandan. Als vorm voor beginners. Heian, Shodan, Nidan, Sandan, Jodan en Godan. Basai, Konko, Empi en Kankaku. Alle van de Shorin school. Yute, Anketsu, Gion, Tekishodan. Tendo kata als vorm van kumite. Heian, oftewel in Nederlands, vredelievende geest. Er bestaan 5 vormen van heian, die een groot aantal verschillende technieken omvatten en bijna alle basishoudingen. Wanneer iemand deze 5 vormen beheerst, kan hij erop vertrouwen dat hij in staat is zich degelijk te verdedigen in de meeste situaties. De betekenis van de naam van deze kata moet in dit verband gezien worden. Dit is de oorspronkelijke naam en beschrijving ervan veelvuldig verschenen in de oud-Chinese literatuur. De Yi is een beroemde oude boeddhistentempel en er bestaat een bekende boeddhistenheilige genaamd Yun. De naam wijst erop dat de kata werd ingevoerd door iemand die zich identificeerde met de Yun-tempel. Evenals de naam Shorin-Kempo afgeleid is van zijn verband met de Shorin-tempel.
Becky, zorg. De kater Tikkie met Hollands paardrijden heeft 3 vormen: Shodan, Nidan en Standard. De naam heeft betrekking tot het kenmerkende van deze kata's, de ruiterstand Kibadachi. Hierbij worden de benen wijd uit elkaar gezet, zoals op een paardenrug gezeten, waarbij kracht wordt gezet op de buitenste rand van de voedselkrachtconcentratie. Katsu, oftewel halve maan. En de voorwaartse bewegingen van deze kata beschrijven met halve cirkels met de handen en voeten. En de naam hiervan is alzo dus afgeleid. Een stelling doorbreken. Deze vorm houdt de herhaaldelijk wisseling van de parerende armen in. Bewegingen die een gevoel oproepen dat ontstaat wanneer men van een nadelige positie overgaat naar een voordeel. Een dergelijk gevoel impliceert een wilskracht vergelijkbaar met die men benodigt om vijandenstellingen te doorbreken. Oftewel vliegende zwaaien. De kenmerkende beweging van deze kata
is een aanval op het grote lichaam, waarbij men de tegenstander vastpakt en binnenwaarts trekt. Tegelijkertijd springt en opnieuw attackeert. De beweging lijkt op het op en neer en de typische afzwenkende vlucht van de zwaluw. In het Nederlands kraanvogel op een rots. Het karakteristieke van deze vorm is de stand op een been die er herhaaldelijk in voorkomt. Het geen gelijkenis heeft met het prachtige gezicht als een kraanvogel op een rots balanceert en op het punt staat zich op een slachtoffer te storten. Oftewel 10 handen. De verblijvende vorm behoren tot de shorai-school en de bewegingen zijn iemand aan de zware kant vergeleken met die van de shorin-school, maar de stand is zeer stabiel. Zij zorgen voor een goede lichamelijke training, hoewel zij moeilijk zijn voor beginners. De naam Jute impliceert datgene die deze kata beheerst even effectief is als 10 man tegelijk. De kata's 17 en 18 zijn door Bob Dimitrik zelf ontworpen en zijn genaamd de adelaars.
oefening mogelijk is. Deze oefening is gericht op de buikspieren en de zijkant van het lichaam. Heeft men zeker nodig enige dit zijn enkele krachtoefeningen. En natuurlijk is kracht ook zeer belangrijk met deze oefeningen. In 1981 werd het grote karateboek van Karate Bob op de Nederlandse markt gepresenteerd, dat door Slobodan Mitric in de gevangenis werd geschreven. Wij citeren nu letterlijk het nawoord van dit boek, zoals dat destijds door de directeur van de strafgevangenis te Esserheen, E. Kuiper, is geschreven. Ik weet niets van karate. Wat ik wel weet over deze sport, en dat is dan met name iets over de filosofie van karate, weet ik van de schrijver van dit boek. Wat ik wel weet over sport in het algemeen, en topsport in het bijzonder, is dat je hiervoor nodig hebt een grote zelfdiscipline en een waanzinnig doorzettingsvermogen, ten einde te komen tot een uithoudingsvermogen dat aan het ongelooflijke grenst. Van auteurs weet ik dat je voor het samenstellen van een boek nodig hebt 90% doorzettingsvermogen en 10% talent. Of anders gezegd, een auteur steekt in een boek 90% transpiratie en 10% inspiratie. Concluderend zou je kunnen zeggen dat een sporter-auteur eigenlijk iemand moet zijn die over kwaliteiten beschikt waar slechts weinigen aan toekomen. In dit speciale geval komt er nog een dimensie bij. Karate Bob is een gedetineerde, een tot 13 jaar gevangenisstraf in Nederland veroordeelde Joegoslaaf. De auteur liep in Nederland, terwijl hij hier op doorreis verbleef, tegen enkele hem vijandig gezinde landgenoten op. Deze landgenoten stonden hem naar het leven, maar Bob was sneller en niet hij, maar zij moesten het onderspit delven. De gevolgen voor Bob zijn niet mis. 13 jaar gevangenisstraf, ongewenst vreemdeling in Nederland,
In zijn vaderland wacht hem de dood, hetzij door bloedwraak, hetzij door een proces wegens desertie, hetzij wegens het in het buitenland in diskrediet brengen van zijn vaderland. Ook moet geenszins uitgesloten worden geacht dat hem totaal geen proces wacht, doch een simpele liquidatie, zoals dat in kringen waarvoor de auteur in zijn vaderland werkzaam was, gebruikelijk is. In feite betekent dit alles dat Karate Bob dit boek heeft geschreven, terwijl zijn toekomst één groot zwart gat is. U, lezer en gebruiker van dit boek, weet welke inspanningen u voor uw sport moet doen. U weet welke offers u van uzelf moet vragen om anyhow, hoe dan ook, deze sport te kunnen beoefenen. En zeker wanneer het gaat om topsport, zoals is en wordt bedreven door Karate Bob. Wees u eens eerlijk. Zou u dit alles op kunnen brengen, terwijl u niet weet of u ooit met uw gelijken deze sport nog zult kunnen beoefenen? Ja, zelfs of u ooit nog een normaal leven, zoals u en ik dat hebben, zult kunnen leiden. Wanneer we al deze zaken op een rij zetten, dan denk ik dat we van een buitengewoon grote prestatie kunnen spreken, dat u nu in dit boek kunt lezen en het kunt bestuderen. Mijn heilwens bij het ter perse gaan van dit boek is dat u zich zult blijven realiseren door wie en onder welke omstandigheden dit boek tot stand is gekomen. Ik wens u dezelfde eigenschappen toe als de schrijver, wiens werk u nu in handen heeft. E. Kuiper, directeur van de gevangenis Rijkswerkinrichting Esserheen te Veenhuizen. Er zijn nu bijna 2 decennia na het verschijnen van Slobodans karateboek en karatefilm verstreken. In 1986 heeft de Nederlander geprobeerd om Slobodan Mitric naar Joegoslavië uit te zetten. Het vliegtuig naar Joegoslavië stond tot 2 maal toe gereed om hem tegen zijn eigen wil naar Joegoslavië te vervoeren. Het kort geding om uitzetting te voorkomen werd gewonnen en ook het kort geding in hoger beroep bevestigde dat het de Nederlandse staat verboden is om Slobodan direct of indirect naar nu ex-Joegoslavië uit te zetten. Artikel 3 van het Verdrag van Rome. Daar hem daar een onmenselijke behandeling of de dood te wachten staat. Men zou dan ook hebben mogen hopen en verwachten dat de situatie van Slobodan beter en beter zou worden, maar helaas worden de omstandigheden slechter en slechter. Slobodan is steeds blijven trainen, boeken schrijven, schilderen, etc. Maar ondanks het feit dat Slobodan in 1992 is getrouwd met mij, Iris, nadat wij elkaar al sinds 1981 kenden, heeft Slobodan nog steeds geen verblijfsvergunning. Hij heeft geen toestemming om te werken. Hij heeft geen paspoort of ander reisdocument, waardoor wij ondanks 7 jaar huwelijk nog nooit zelfs maar enkele dagen samen op vakantie naar Parijs konden gaan, terwijl wij daar in werkelijkheid zouden willen werken en wonen. En ten gevolge van de koppelingswet heeft Slobodan nu ook geen uitkering meer en ondanks ernstige gezondheidsproblemen onthoudt men hem zelfs het recht op ziekenfonds. Weliswaar had onze advocaat meester A.H. Sarolia het proces over het herstel van de uitkering en het ziekenfonds gewonnen, maar burgemeester en wethouders van Amsterdam zijn in hoger beroep gegaan en op de rechtszitting hoorden wij dat de uitkering nu weer geblokkeerd is. De zaak is nu teruggewezen naar burgemeester en wethouders van Amsterdam. Omdat wij nu onmogelijk onze vaste lasten en schuldaflossingen allemaal op tijd kunnen betalen en zelfs de eigen bijdrage en griffierechten tot nu toe niet konden voldoen, vrezen wij om beide eerst afgesloten te worden van energie en uiteindelijk nog op straat terecht te komen, wat wij niet verdienen. Het is zelfs zo dat men in feite ons recht op een advocaat betwist. Tot nu toe willen zij namelijk ook de rechterlijke kosten van Iris niet vergoeden,
want anders wel het geval zou zijn geweest. Wij zouden niets liever willen dan op een eerlijke manier zelf in ons onderhoud te kunnen voorzien. Slobodan hoopt dat karateka's en alle belangstellenden voor de karatesport deze videotape zullen willen kopen, opdat hij daarna ook de nodige materialen voor de volgende videofilm kan aan. Bovendien wil Slobodan verder gaan met het schrijven van boeken en schilderen en zoekt hij daarvoor uitgevers die zijn werk willen publiceren, geïllustreerd met zijn eigen gouaches, iconen en schilderijen. Het kan toch de bedoeling van rechter Offers, die destijds in 1986 de uitwijzing van Slobodan heeft voorkomen, opdat hij in Joegoslavië niet gedood of onmenselijk behandeld zou kunnen worden, absoluut niet zijn dat Slobodan nu bijna 20 jaar later in Nederland wel totaal onmenselijk behandeld mag worden. Het is niet menselijk om iemand, wie dan ook, zowel het recht op werk als ook het recht op een uitkering te ontzeggen. Dan vraag je iemand om een wilde rivier over te zwemmen, terwijl je zijn handen en voeten met zware gewichten hebt verzwaard. Burgemeester en wethouders van Amsterdam en in feite de hele Nederlandse staat proberen op deze manier ons het leven en werken totaal onmogelijk te maken. Zij proberen om ons zo van elkaar te scheiden en omdat Slobodan bovendien na zijn lange gevangenschap ernstig ziek is, hij heeft onder andere ernstige hart-, nier- en maagklachten en hij heeft geen mogelijkheden om naar de tandarts te gaan, probeert hem door het onthouden van het ziekenfonds en de mogelijkheid om genoeg medicijnen te kopen, in feite langzaam te doden. Men kan ook niet zeggen dat men niet weet wat men doet. Men weet stuk voor stuk juist heel erg goed wat men doet en wat men kapot maakt. Want er zijn naar alle betrokken personen en instanties in de loop der jaren talloze brieven verzonden. En onze advocaat heeft ook de slechte gezondheidssituatie in zijn pleidooien uitvoerig toegelicht. Ondanks al deze dreigingen is Slobodan vastbesloten om verder te trainen en verder te werken. Wat mij, Iris, betreft, zou ik graag mijn gouaches met fluoriserende en iriserende verven of Parijse danseressen verkopen en zo gauw ik het materiaal daarvoor in Parijs kan inkopen, want nergens is men wat dat betreft zo gespecialiseerd als in Parijs, wil ik ook graag lange zijden sjaals en lingerie zelf ontwerpen en zelf beschilderen. Wij willen u graag om uw hulp vragen om de nieuwe pogingen van de staat der Nederlanden om ons te scheiden en om ons het werken en overleven onmogelijk te maken, te blokkeren. Dank u dat u zijn geweest. Dank u.